De George Remer kermisprijzen werden woensdagochtend uitgereikt in het gemeentehuis in Venray. In de categorie familievermaak won de Bon Voyage van Marinus van der Weijer. Een heel groot compliment. Vorig jaar gewonnen was al een eer. En dit jaar echt niet verwacht hoor. Maar gewonnen. Prachtig. Dank je. Ja, en de kermis in Venray, hoe verloopt die voor jullie? Bijzonder goed. Ja, we zijn zeer tevreden. Maar dat komt erna als je kijkt naar de ouders, de opa's en oma's en de kindertjes die bij ons erin gaan. En ze komen er lachend uit. En dan weet je dat je het goed hebt gedaan. Dat is een voldoening is dat. Ja. Ja, de Bon Voyage voor de tweede keer in Venray. Daarvoor was er een beetje opstartproblemen. Ja, hoe gaat het nu met de attractie? Ik zou je vertellen dat ik deze week weer een update heb gekregen van de fabriek. Ze zijn nog weer geweest. Er moet nog iets aan veranderd worden om het nog te verbeteren. Het allereerste jaar hing het erom om wel hier te komen, niet te komen. En uiteindelijk tijdens de afbouw in het proces, en we zouden dan hierheen gaan, ging er wat fout. En daarvoor konden we toen niet in 22 komen. Maar goed, we hebben het ingehaald. Hè. We hebben 23 en 24 en hopelijk mogen we in 25 ook weer terugkomen. Dus, De andere prijswinnaars zijn Supermouse in de categorie grootvermaak, Crazy Jump in de categorie kindervermaak, de schietbaan in de categorie behendigheidsspelen en de beste verkoopzaak was de Slush Puppy. Het is geen officiële kermisevaluatie, maar desondanks hoor ik veel positieve geluiden in het gemeentehuis. Ja, hoe is de kermis geweest tot nu toe? Ja, we zijn echt heel enthousiast. Het is best wel een heel groot evenement wat we zelf organiseren. We beginnen eigenlijk over een paar weken al met de kermis van volgend jaar. En dan zie je dat met zo'n evenement waar heel veel belangen strijdig zijn soms een beetje met elkaar, waar je voor iedereen het goed wil doen, dat je van tevoren een grote uitdaging hebt, dat je toch altijd blij bent wanneer je dan zo'n succesvolle editie achter de rug hebt als dit jaar. Ja. Ja, vorig jaar waren er nodige discussies onder verschillende partijen, horeca, kermisexploitanten. Ja, nu ging het eigenlijk hand in hand. Ja, dit jaar zijn we er echt in geslaagd om samen op te trekken. Samen te zoeken naar de schaarse ruimte die je hebt, naar het geluid, dat je dat goed met elkaar afstemt. En ik moet echt de complimenten geven aan zowel de exploitanten als de horeca. Dat ze samen opgetrokken zijn en elkaar niet in de haren hebben gezeten, maar samen 1 + 1 = 3 gemaakt hebben. Ja. Aan zelf nog een beetje van het kermisplezier genoten? Ja, zeker. Ik ben een aantal middagen geweest en een keer in de avond. Ik moet heel eerlijk zeggen dat ik niet de drukste momenten opgezocht heb dit jaar. Maar ik heb heerlijk genoten. Het weer heeft ook echt goed meegedaan. Dus ik kijk eigenlijk alweer met heel veel plezier uit naar de kleine kermis in de dorpen die ik nog een paar ga bezoeken. En naar de kermis van volgend jaar. De 10 en de 9 gaan er vandoor, de 11 erbij. Kom aan, rollen, mikken naar die rode, dan gaan ze lopen, dan gaan ze...